We spelen vandaag zonder Sibe of Marnik, maar wel met chefsport Christophe Liberlo, voetbaljournalist Thomas Standaert en ikzelf, Mathis Dumery. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Christophe, we hebben vrijdag tegen het personeel van Genk gespeeld. Wij hebben 5 keer gescoord en zij hebben iets meer gescoord. Laten we het daarop houden. Ja. Hè? Ja, ik wil beginnen met een dankwoordje voor Siel, Chaka en Paulien van onze social media redactie, want zij zijn komen supporteren. En daardoor is het 5-19 geworden of zo, in plaats van 5-29. Ja, ik denk het ook. We hebben wel gescoord. Alle meespelende leden van deze podcast hebben gescoord. Dus Sibe, jij en ik, alle 3. Wat vond je de mooiste goal? Ik weet al waarom dat je de vraag stelt, omdat die van jou was. Nee, dat vind ik niet. Dat is niet waar. Schrijf de goals. Ik moet toegeven, die van Siebe ben ik al vergeten. Die van Sibe, volgens Sibe was het met de rechterknie, volgens Marnik was het met de edele delen. Ja. Wie gelijk heeft, dat laat ik in het midden. De piemelspits, hè, zoals bij STVV. Inderdaad. En, Dus het was die van jou, mooi weggelegd met binnenkant rechts. Nu doe je je eigen goal ook wel oneer aan, want het was toch ook een mooie goal. Wow. Alleen voor doel. Ja, voilà. Alleen voor doel en over de grond binnenschuiven. Je moet het maar doen. Peter Kronen, voorzitter en binnenkort ook CEO, niet langer voorzitter dan. Die was aanwezig en hij was de coach van het KRC Genk dat tegenover ons stond. En hij heeft me ook een paar keer gefeliciteerd met mijn doelpunt, maar was echt niet nodig, want zo moeilijk was het niet. En het is mooi om te zien hoe Peter Kronen dan opgaat langs de lijn. Dat was echt waar. Ja. De zoon van Peter Kronen speelde mee en toen die scoorde, liep hij enthousiasme het veld op. Ja. Dus dat wordt een stadionverbod. Ja. En dat lijkt mij ook wel. Ja, dat is de enige. Goed, we zullen het maar gewoon over profvoetbal hebben, zeker. Misschien eerst even, doordat Union de bekerfinale heeft gewonnen, speelt STVV sowieso Europese groepsfase. Fantastische bekroning voor een topseizoen. En dan is een huldiging vrijdag op de markt zeker op zijn plaats. Hè? Absoluut. En het kan deze week zelfs nog mooier worden, want er is zelfs een mogelijkheid dat ze rechtstreeks in de groepsfase van de Europa League kunnen starten. Dat is het geval als Aston Villa de Europa League wint, woensdagavond tegen Freiburg. En als Aston Villa ook nog eens 5e wordt in de Premier League. Dan zouden hun vrijgekomen plaatsen in de Europa League naar STVV gaan. Omdat België dan een goede coëfficiënt heeft? Omdat België de beste coëfficiënt heeft van dat België het hoogst op de UEFA-ranking staat van landen die geen rechtstreekse deelnemer hebben in de poelenfase van de Europa League. Maar het is een geweldig ingewikkelde materie en het is nog veel ingewikkelder als dat ik het nu uitleg. Mm-hmm. Thomas gaat er een thesis over maken. Ja, nee, je kunt er echt een thesis over maken. En bij SCVV zijn ze er ook al dagen mee bezig om het uit te vissen, maar ze krijgen er is geen bevestiging vanuit de UEFA tot nu toe, maar het ziet er wel sterk naar uit dat het zo is. Dat goed komt. Wanneer weten we dan ongeveer? Daar kan ik geen antwoord op geven. Het is echt ingewikkeld daarvoor. Ja. Maar het zou wel geweldig zijn. Sowieso de groepsfase, maar als dan nog Europa League is. Ja, dat is toch nog een niveau hoger. En zeker wat de tegenstanders betreft, de namen die je dan tegenkomt, zijn toch aantrekkelijker en mooier ook voor de supporters, vind ik dan zelf. Conference League. Natuurlijk is dat ook fijn om daarin te spelen, maar als je soms dan in de tegenstanders ziet, ja... En dan kunnen ze misschien wel iets meer winnen. Ik heb er soms nooit van gehoord bij sommigen. Dat wel. Ja. Dat is ook wel de charme van de Conference League, vind ik. Ja, dat is waar, maar het is daarom, voor STVV is het sowieso fantastisch. Hè? En voor de supporter ook. Wie er ook komt naar sta je. Maar als je dan in de Europa League toch een aantal mooie namen op staaien kan terugzien, heeft toch net ietsje meer. Sportief gezien is het natuurlijk misschien anders, hè? Maar ja, goed. Is nu nog koffiedik kijken wat STVV sportief kan gaan aanrichten in Europa. Hè? Dus we weten nog lang niet wie er allemaal blijft en wie erbij komt. Dus daar is het nog te vroeg voor. Dan zullen we het maar gewoon over afgelopen weekend hebben. Ze speelden 1-1 gelijk tegen Gent. Het eerste belangrijke moment van die wedstrijd was een tegenvaller voor STVV. Na 8 minuten slaat Ito zijn enkel lelijk om. Nu, ik vraag me wel af, is het echt een tegenvaller? Want misschien door die blessure moet hij wel bijtekenen in Staaien. Daar heb ik mijn twijfels bij dat dat de uiteindelijke uitkomst gaat zijn. Want ik denk, als je de blessure bekijkt, denk me dat niet iets van een half jaar of langer. Ik denk dat Ito tegen
tegen de zomer wel opnieuw fit zou kunnen zijn. En dat hij in de laatste jaren wel genoeg heeft bewezen dat clubs die nu in hem geïnteresseerd zijn, dat die niet afgeschrikt gaan worden door deze blessure. Dus Laat ons vooral hopen dat niet de reden is waarom dat hij op staaien zou moeten blijven. Ja. Dat wil je echt niet, vind ik. Nee, dan krijg je Hij misschien... verdient het ook gewoon om een mooie transfer te Ja. maken. Zo'n fantastisch seizoen gespeeld. Is het vooral jammer ook dat hij nu waarschijnlijk zijn seizoen erop zit. Ja, dus dat we hem waarschijnlijk niet meer in de Jupiler Pro League aan het werk gaan zien. Ik vermoed van niet. We hebben er nog geen nieuws over. Moet nog blijken. Het zag er wel niet goed uit. Hè. Het zag er niet goed uit. Het was ook fel gezwollen. Dus ja, een beetje afwachten nog. Maar Ja. Nu, stel je voor dat dit 3 maanden geleden was gebeurd. Ja, dan had je nog wel iets anders aan de hand natuurlijk. Dan was het een drama geweest, want zonder Ito is het toch een pak minder bij STVV. Hè. Onze STVV-watcher Gunther Schoofs die schreef no Ito, no party. En dat klopte wel een beetje toch dit weekend. voor de rust merkte je wel dat ze Ito hard miste. Na de rust vond ik het beter. Had Franken ook hier en daar wat bijgestuurd. En dan Marlen het ook meer in handen op middenveld. En toen vond ik ze eigenlijk wel goed voetballen. Dus na de rust had ik niet de indruk van ze missen hier Ito. Misschien hier en daar met zijn gekende steekpasjes. Maar toen had ik niet echt de indruk dat STVV het kwijt was zonder Ito. Nee. Het was vooral ook wat Wouter Franke zei na de match. Als je begint aan een wedstrijd met een bepaald plan en Ito maakt daar deel van uit en dat valt weg na 13 minuten was de wissel denk ik, ja, dan heb je wel even nodig om je andere plan in te voeren eigenlijk. En ik hoor dan ook vaak van ja, als Ito wegvalt, dan is STVV voor een groot stuk verzwakt. Nu, dat is ook zo. En er wordt dan meteen bij gezegd van ja, volgend jaar er moet iemand in de plaats komen. Begrijp ik ook. Maar je kan niet verwachten dat STVV 2 Ito's heeft in zijn kern. Nee. Die allebei even goed zijn. Want een Ito in vorm met die kwaliteiten, ja, die zet je niet op de bank. De andere dan. Hè? Nee, Ito inderdaad. B. En een andere Ito gaan halen is ook geen gemakkelijke opdracht of zo. Gewoon iemand met zijn kwaliteiten. Nee, ik denk ook niet dat je dat per se moet doen. Je moet gewoon zorgen dat je kern uitgebalanceerd is en dat je op elke positie een speler hebt die aan de verwachtingen voldoet. Je kan dat ook niet voorspellen. Hè? Nee. Ito, wie had in het begin van het seizoen gezegd, iedereen wist dat Ito een goede voetballer was, maar wie had gezegd dat hij zo voorspeld dat hij zo'n seizoen zou maken? Dus Geldt wel voor de hele ploeg eigenlijk ook. Hè. ja, dat is waar. Na dik een kwartier maakt Kanga voor Gent 0-1. Hij gaat daarna met de vinger voor de mond zijn eigen fans het zwijgen opleggen. En dan vervolgens wordt de goal afgekeurd. Dus dat is een beetje gênant. Maar ik herinner me ook in de heenmatch werd hij uitgefloten toen hij gewisseld werd. Dat is daar niet echt een houdbare situatie. Hè? Ik zie het probleem niet met Kanga bij Gent. Maar voor mij, naar Gentse normen, is dat een heel degelijke spits. Hij heeft 12 goals gemaakt. Ja, maar blijkbaar het Gent-publiek moet hem niet. En op deze manier is dat inderdaad niet houdbaar. Want Rick de Mil zei na de wedstrijd ook van dat die jong daar echt mee zit. Dat hij zich heel fel inzet voor de groep, voor zijn jongere collega-spitsen. Maar ja, het mag allemaal niet baten blijkbaar. Voor de Gent-supporters speuren hem uit. Ja, die reactie komt er misschien ook doordat hij daar zo hard mee zit. Hè, dat hij dan die reflex heeft om naar die Gent-fans te gaan en te zeggen, kijk, hij heeft uiteindelijk ook nog... Het is ergens menselijk dat hij dat gedaan heeft. Langs de andere kant is het Moet hij dat niet doen? slim. Nee. Want het maakt het alleen maar erger. Het is olie op het vuur. Maar ik vind supporters die hun eigen spelers uitjouwen, ik vind dat echt ongehoord. Ja. Ik snap het echt niet. Tenzij er een duidelijke reden voor is. Maar de enige reden die ik er hier een beetje voor zie, is dat Kanga was een transfer van Leko. En dat Leko het verkorven heeft bij het Gent-publiek, snap ik, is naar de grote rivaal gegaan. Maar dat dan de spits die hij heeft aangebracht, dat hij het nu ook moet bekopen, vind ik een beetje Vergezocht. belachelijk. Ja. Heel Ja, vergezocht. ik weet toch, de wegen van de supporters zijn soms ondergrondelijk. Ik herinner mij dat Sofian Hani ooit keihard werd uitgefloten bij Anderlecht. Ik denk dat diezelfde supporters nu een moord zouden plegen voor een speler als Hani bij Anderlecht. Absoluut. Dus, Kanga heeft uiteindelijk zelfs toch nog de 0-1 gemaakt dit weekend. Na een knullig balverlies op nieuw vlak voor de 16 van STVV. Dat is wel vaker gebeurd deze play-offs. Maar ook vooral na een mooie actie van de truienste Gent-middenvelder Matthias Delorge. Toch? ja, hij zet... SVV leidt balverlies, maar het is vooral omdat de Delorge goed druk zet. En hij zet dan daarna nog de dubbelpas op met Sonko en hij bedient Kanga voor doel. Dus eigenlijk 3 keer goed gedaan van de Delorge in 1 actie.
En hoe hij zaterdag speelde, ik denk dat Gent zijn beste helft speelde van de hele play-offs. En dat was vooral dankzij Delorge. Ja, hij was ook man van de match. Mhm. Zal hem ook wel deugd doen na een seizoen met lange blessure. Dat merkte je ook na de wedstrijd in zijn reactie. Hij was heel open in de manier waarop hij over de afgelopen maanden praatte, hoe die voor hem waren geweest. Je merkte echt wel dat het hem heel veel deugd deed. En hij kreeg ook lovende kritiek van Rick de Mil, die ook zei van, ik weet dat de voorbije maanden niet makkelijk zijn geweest voor hem, maar hoe hij heeft gereageerd op training was formidabel. Dus ik denk dat Matthias Delorge met een goed gevoel een moeilijk seizoen kan afsluiten. En ook met vertrouwen naar het volgende seizoen kan werken bij Gent. Je merkte aan zijn uitleg dat hij sneller had willen spelen. Ja. Dat zei Rick de Mil ook wel. Van, ja, dat heb je met voetballers. Die denken dat ze fit zijn en meteen weer aan het werk willen. Maar er was nog wat tijd nodig. En ja, gisteren was hij wel klaar. Dat was duidelijk. En ik vond het echt fijn om hem nog eens aan het werk te zien. Want ik weet, toen hij bij STVV nog speelde, ging ik alleen al graag naar STVV kijken om hem aan het werk te zien. Ja. Ik vind het zo'n mooie voetballer. En het is misschien een gewaagde uitspraak, maar als hij nog vooruitgang kan maken en kan evolueren, vind ik hem zelfs Rode Duivels materiaal. Kijk eens. Ja, en sowieso al volgend seizoen kan hij gewoon opnieuw sterkhouder worden bij Gent, toch? Als hij speelt zoals hij nu speelt. Denk ik wel. Ja, als hij het nu is, dan... Dat moet voor hem ook de ambitie zijn om daar sterkhouder op het middenveld te worden. Ja, tuurlijk. Oké, goed. Ik heb hem net bijna gebombardeerd. Ja. En je vraagt of dat hij bij Gent sterkhouder moet worden. Ja, ik Kan ik bedoel... moeilijk nee zeggen, en wat is? Ja, het moet Rode Duivel worden op termijn, maar Ja. eerst volgende stap Ja, bij Gent sterkhouder worden. Ja, Oké, inderdaad. Maar ik vond het mooie dat vond ik ook van dat je hem zag genieten. Hè? Want je hebt dikwijls voetballers, of je hebt voetballers al eens die, ja, dan denk ik van, die komen werken. Ja. Die komen een postje draaien, zo. En hij komt echt... Voetballen en naar spelen. huis en ik heb mijn werk gedaan en nu is het wachten totdat de centen op de rekening staan. En bij de Lors gisteren zag je, die amuseerde zich gewoon. Het is ook vreemd dat ze hem niet eerder hebben gebracht met een invalbeurt. Of zoals je zag hoe hij gisteren op het veld, hoe hij zaterdag speelde. Dan denk je van oké, breng hem dan geleidelijk. Maar nee, het was direct basis en direct de grote uitblinker. Vond ik wel. Ja, dus- En ook, hij vierde na zijn goal. Dat was zijn ook door de assist. omstandigheden... na zijn assist, sorry. Dat was ook door de omstandigheden, denk ik. Hè, want ja, terugkeer na zo'n lange blessure en dan is die ontlading groot. Maar het was op Staaien dan, zijn ex-club. Toch vierde hij, hebben we wel vaker gezegd. Moet je gewoon doen. En vond ik het ook wel knap dat hij toch ook nog applaus kreeg bij zijn vervanging van de STVV-supporter. Ik denk dat iedereen het hem gunde. Ja, daarom. Ja, hij zei in zijn interview achteraf ook nog dat hij wel nog de wedstrijden van STVV op de voet volgt. Dus... Allee, hij heeft sowieso niks tegen STVV, dat hebben die fans... Nee, maar dat is niet altijd een reden om anders uit de hoek te komen als supporters. Dus Klopt. ik vond het een mooie geste. En zo hoort het ook. MBSO maakte uiteindelijk nog de 1-1 en zo werd het geen memorabele avond op Staaien, maar ook geen slechte avond voor STVV. Ik denk dat het ook moeilijk is om een memorabele avond ervan te maken in dat soort match. Want er zit langs de SCV-kant zit er gewoon geen druk meer op. Hè. En dan ga je automatisch met iets minder intensiteit zo'n wedstrijd beginnen. Er is geen ontlading mogelijk, ook niet. Nee. Er al Je weet al 4-0 van vooraf- maken of zo om het... Ja, en dan is het feest, maar geen ontlading. Nee, Ik vind, ja. ontlading is altijd het mooiste in de sport. En ja, dan voel je dat die er sowieso niet zou komen. Mhm. Nee, voor STVV hangt er niks meer aan vast. Maar ze speelden zo niet, vond ik. Nee. Nu, wat Thomas zegt, dat klopt. De intensiteit is misschien net ietsje lager. Hè. Wouter Franke zei ook soms achter steunbeen of een hakje hier en daar. Dat je daaraan zag van, ja, dat er weinig aan of niks meer aan vasthing. Maar ik vond wel dat ze met de juiste instelling op het terrein kwamen ook. Als je zag Matsuzawa bijvoorbeeld in de 90ste minuut trok die nog een spurt van 60, 70 meter om mee te verdedigen. Dus dat zegt alles. Ze blijven er wel voor gaan en het zal ook donderdag moeten, want ze moeten naar Anderlecht en die spelen nog volle bak voor een Europees ticket. Wat verwachten jullie van die wedstrijd? Ja, dat je geen schrik moet hebben van Anderlecht, hè, toch? Dat is wel duidelijk voor de afgelopen weken zelfs. Dat er een gezellig sfeertje gaat hangen, gelijk dit weekend ook. Ja. Dus wachters daar zijn het toch wel stilletjes aan beu onder Mark Koeken. En niet meer dan terecht, lijkt mij. Is Mark Koeken het probleem?
Ik denk dat er één constante is in de laatste 10 jaar. Voor de rest zijn er 20 trainers, 30 sportief directeurs en 40 vicevoorzitters ongeveer gepasseerd. Maar Mark Koeken was de enige die altijd op post. En ze hebben geen prijs gewonnen onder Mark Koeken. Dus dan wordt het toch wel eens tijd om richting Mark Koeken te kijken, denk ik. Ik kan me daar alleen maar bij aansluiten. Nu, ik heb Anderlecht niet van zo dichtbij gevolgd dat ik daar heel diepgaande analyses over kan voeren. Maar dat, als ik Johan Boskamp elke week lees, Thomas, jij belt hem elke week op. Die zei vorige week zelfs van, ja, ik ben het zo beu om over Anderlecht te praten. En het is na Feyenoord en na RWDM toch ook zijn club. Ja, dan zegt dat alles. Dus ik heb in de familie supporters van Anderlecht en ik heb soms medelijden met hen, want elke keer als er een sprankeltje hoop is, dan zie je van en nu gaat het opnieuw gebeuren. En het gebeurt gewoon nooit. Het gaat nergens naartoe. Nee. Dus elk jaar opnieuw gaan we opnieuw bouwen en uiteindelijk vraag je je af, ja, naar wat zijn ze aan het toebouwen? Het gaat echt nergens naartoe. Ja, ze hunkeren ook naar die prijs, dan al 2 seizoenen op rij het seizoen redden met de beker en dan telkens die finale ook verliezen. Dat zijn klappen die maar blijven komen eigenlijk. En nu misschien ook weer naast Europees voetbal grijpen, en je weet het niet. Hè? Dus het zou echt... Dingen, Wouter van den Houten zei, het kan nog altijd erger. Hij gaat gelijk krijgen. Het zou nog typerend zijn voor hoe het daar nu gaat. En het is vooral jammer dat Anderlecht zo is weggegleden, want het is echt niet goed voor het Belgische voetbal. Het is ook niet goed voor de spankracht in de competitie, want we zullen het straks nog even hebben, denk ik, over Club Brugge. Maar als we Union niet gehad hadden de voorbije jaren, was het wel heel saai geweest. Ja, het is het kroonjuweel van een van de kroonjuwelen van Belgisch voetbal dat eigenlijk om naar de knop wordt geholpen. Bijna. Eigenlijk wel. En wie weet zullen ze zelfs nog tegen Standaard of Genk moeten spelen om een Europees ticket. Want in play-off 2 is het wel nog ongelooflijk spannend. En Standaard Genk leek de belangrijkste wedstrijd of is misschien wel de belangrijkste wedstrijd van deze play-offs geweest, maar het heeft een muis gebaard. 0-0. Hadden jullie er ook meer van verwacht van die wedstrijd? Ja en nee. Ja, omdat eigenlijk is het een topper. Nee, omdat beide ploegen niet hun beste seizoen hebben natuurlijk. Hè. En je kan eigenlijk nooit vooraf voorspellen wat het gaat geven. Dus voor hetzelfde geld was het 3-2 geworden, een mooie match en had je goals. Nu 0-0. Het was nog leuk om te volgen, maar je voelt toch dat het play-off 2 is. En de spanning is al belangrijker aan het worden dan het spel. En je voelt de ontlading waar ik het net over had. Ik denk dat de ontlading vooral groot gaat zijn als het seizoen erop zit. Ja, voor beide ploegen. Voor beide ploegen. Maar voor Genk, want ik denk... Voor Genk het resultaat 0-0 is nog best oké, want ze hebben het nu in eigen handen. Als ze nu 2 keer winnen tegen de zwakke broertjes uit play-off 2, dan is een finale plaats, een barrageplaats voor de Europe-playoffs binnen. Dus op dat vlak denk ik wel dat Genk... nog tevreden mag zijn. Ja. Ze mochten vooral niet verliezen daar. Ja, voilà. En dat is niet gebeurd. Gelukkig voor Genk. Na een half uur valt Adedije Sternberg opnieuw uit. Zijn tweede blessure van het seizoen. Dat moet zwaar zijn voor zo'n jonge speler. Ja, dat komt aan. Mentaal is dat echt wel moeilijk. Want we vergeten soms voor een profvoetballer, want als die geblesseerd is, dan zien we die niet. Zeker bij langdurige blessures. En dan vergeten we snel wat dat die mannen aan het doen zijn. Mm-hmm. Die revalidatie is heel vaak heel eenzaam en hard. Want een voetballer die wil op het veld staan. Nu, moet nog blijken van hoe erg dat het is en zo. Dus het zal niet zo erg zijn hopelijk als de vorige keer. Maar het is jammer voor hem. Zeker, ja. Jonge speler, oude speler, het is eigenlijk altijd erg. Maar in dit geval, jammer. Want ik heb hem geïnterviewd na zijn vorige lange blessure. En ik denk dat, we zeggen nu lange blessure, maar dat was volgens mij maar 2 maanden. En je merkte toen al aan die jongen dat voor hem heel, heel lang aanvoelde. Ja. Dus is het echt hoop over hem. Het seizoen zit er nu toch waarschijnlijk op dat hij fit aan de voorbereiding kan starten. Dat hij niet te lang aan de kant staat. Je zag het ook aan zijn blik toen hij geblesseerd was. Zo de moedeloosheid van weer een revalidatie die misschien te wachten staat. Was toch opvallend. Nu, zijn vervanger, Yokoyama, liet zich wel meteen gelden, want zijn eerste actie, fantastische dribbel die dan uiteindelijk op de paal strandt. Prachtig, toch? Dat was mooi.
Een beetje een Matsuzawa-achtige actie, vond ik. Ito had hem wel mogen binnenleggen daarna, vond ik ook wel. Ja, de rebound, die mocht ja. wel binnen, inderdaad. Ik vind dat hij wel een goede indruk maakt, Yokoyama. Hij was ook al goed bezig bij Jong Genk, vond ik, die matchen voordat hij zijn kans kreeg, ook bij het A11-tal. Maar hij brengt wel iets bij. Ook, klinkt belachelijk misschien, maar simpele dingen, hoe dat hij gewoon een paas over de grond geeft. Die is altijd stevig en op tempo. Dat zijn zo van die kleine dingen. En ja, ik vind wel dat hij een goede actie heeft. Dat hij ook al doorheeft wat hij op welk moment moet doen. Ja. Zo de juiste keuzes maken. En wat ik me dan wel afvraag is, Jarne Steukers, gisteren kreeg ik een sms van, of een bericht, een WhatsApp-bericht van Frankie van der Elst en die zei, Jarne Steukers is die gestopt met voetballen. En ik dacht eerst, oei, heb ik iets gemist? Dat kan toch niet? En hij vroeg zich af hoe het komt dat Jarne Steukers, en inderdaad, als Yokoyama, als je ziet van waar hij kwam, Jarne Steukers vorig seizoen, zo'n goede statistieken, heeft hij het dit jaar toch heel moeilijk om zelfs aan de bak te komen. Dus, Na het vertrek van Fink is volledig weg. Gezien, hè? Dus ja, het zal eerder Yokoyama zijn die voor volgend seizoen zal blijven en Steukers die naar alle waarschijnlijkheid vertrekt dan. Ik kan me niet inbeelden dat hij na dit seizoen wil blijven in Genk. Nee, daar heeft hij niet veel zin in, denk ik. Als je zo weinig aan bod komt en dan, je wilt spelen en je moet spelen. Gaat hij dan een stap terug moeten zetten? Misschien wil hij wel Europees spelen met Sint-Truiden. Het zou zomaar kunnen. Ze zullen hem graag terug zien komen. Betwijfel ik weet het niet zeker. Er is geen feitjesleverancier vandaag, maar het schot van Yokoyama op de paal zou al de 18e keer zijn dat Genk het doelhout raakt dit seizoen. Wat zegt dat over hun seizoen? Het seizoen van net niet. Alles dan, alles net niet. Ja, hoewel. Ze kunnen nog altijd in Europa belanden. Hè? Dus het zou nog een klein goedmakertje zijn voor een toch eerder mislukt seizoen. En dan moeten ze volgend seizoen ook wel heel vroeg aan de bak. Maar het geeft wel hoop naar volgend seizoen toe dan. Ja. Want je hebt dan tijd om opnieuw je selectie te vormen en om aan dat nieuwe seizoen te beginnen. En als je dan weet dat je Europees voetbal kan spelen, ook belangrijk denk ik voor spelers die aangetrokken kunnen worden. Als je Europees voetbal haalt, is dat toch net iets makkelijker dan als je geen Europees voetbal hebt. Absoluut. Wat dat betreft is het toch belangrijker dan soms verwacht wordt of soms aangenomen wordt op dit moment om dat Europees ticket te pakken. Ook de inkomsten, hè, als club. Ook. Nu, voor ze die barrageduels of voor ze Europees voetbal kunnen binnenhalen, moeten ze eerst nog play-off 2 winnen. En ze hebben op dit moment 34 punten. Standaard heeft ook 34 punten en Westerlo heeft er 33. Het kan nog spannend worden, te beginnen met de thuiswedstrijd morgen, dus dinsdag, want we nemen op maandag op, tegen Antwerpen. Wat verwachten jullie van dat duel? Ik denk dat we mogen verwachten dat Genk dat duel wint. Iets anders zou me wel verbazen, want Antwerpen heeft net Oosting buiten gegooid. Dat is een club op de dool. Daarna moeten ze dan ook nog naar OHL, waar het ook nergens meer om draait. Dus ja, nu moet je wel als Genk zijnde doorduwen en die 2 matchen winnen. En het zou me echt verbazen als ze het nu nog laten liggen tegen Antwerpen en OHL. Dat zou wel heel, heel triestig zijn. Ja. Ja, Matje moet je ook gewoon winnen. Mm. En we moeten nu niet verwachten dat ineens champagnevoetbal, om die termen te gebruiken, dat we dat gaan te zien krijgen. Dat hoeft ook niet, maar ze moeten die matchen gewoon winnen. Ja, 1-0 en 0-1 is ook goed. Bijvoorbeeld. Ook omdat Standaard nog tegen de 2 sterkere ploegen van play-off 2 moet spelen. Hè. Die moeten naar Westerlo en thuis tegen Charleroi, denk ik. Ja. Dus dat is toch een iets zwaarder programma. Dus het zou moeten goed komen toch al in die play-off 2. Maar ja, we eerst zien en dan geloven. Ander nieuws van afgelopen week bij Genk. Peter Kronen wordt zelf de nieuwe CEO volgend seizoen. Betekent dat vooral dat er niet veel verandert? Er verandert toch wel een en ander. Luc Hooibergs die dan vertrokken is einde maart. En toen gaven we al aan dat Peter Kronen CEO zou worden. Nu werd ook bekend of toch geïnsinueerd dat Mathieu Sillissen dan voorzitter wordt en Peter Kroon CEO zich over het dagelijkse beleid gaat bekommeren. Hij was als voorzitter al wel dicht betrokken bij de club natuurlijk en bij alles wat er gebeurde. Als CEO gaat hij dat nu in een directere rol nog doen. Dus ja, dat is toch wel anders. Niet helemaal onverwacht.
En ik zie hem dat ook wel goed doen. Hij kent de zakenwereld heel goed. Hij weet hoe dat allemaal werkt. En je hoort dan wel vaak van zakenlui die in het voetbal stappen, die nemen dan plots emotionele beslissingen en dat is niet goed. Nu, ik denk niet in het geval van Peter Kronen dat dat zo zal zijn. En ik vraag me ook af wat er verkeerd is aan emotioneel betrokken zijn. Je moet geen emotionele beslissingen nemen, maar ik geloof Steve Jobs en Apple. Was Steve Jobs niet emotioneel betrokken bij Apple? Lijkt me sterk dat hij dat niet zou zijn. Ja, dus. En KRC Genk is Apple niet, maar ik vind daar niks mis mee. Zolang dat je op de juiste momenten de emotie opzij kunt zetten en de juiste beslissingen nemen. En ik denk wel dat Peter Kronen dat kan. Oké, we zullen het volgend seizoen zien. Ik onthoud, KRC Genk is Apple niet. Ja, het verschil is wel dat Peter Kronen nu zal afgerekend worden of bejubeld omwille van het beleid ook. Als voorzitter is dat toch wel een beetje anders. Nu neemt hij die verantwoordelijkheid op en vind ik dat wel knap dat hij dat doet. Ik moet jullie nog vragen naar jullie spelers van de week. Christophe, wie is die jouwe? Ik kies voor Hans van Aken. En niet alleen omwille van zijn magnifieke goal van 97,5 km per uur zeker. De snelheid dacht ik ergens gelezen te hebben. Ik weet het niet van buiten. Kijk, iedereen haalt de feitjes er nu bij omdat Siebe er niet is. Ja. Was echt wel een hele mooie goal. Het was niet zo'n ouderwetse krul die al zwevend in de winkelhaak vertrekt. Hij werd er echt in geramd. Het was precies plaatsen en knallen tegelijkertijd. Zo voelde het. Ja. Maar ook zijn tweede goal met het hoofd dan. Hoe groot is Scherpen? 2 meter? 2 meter 3, zoiets. Ja, zoiets. Ja. En legt hij hem er nog over. Dus ja, Van Aken die op het moment dat de nood het hoogst is, of dat je echt van een aanvoerder verwacht dat hij opstaat, doet hij dat ook. En geeft ook goede hoop voor het WK, waar hij niet meteen in de basis zal staan, normaal gezien, als je met De Bruyne als aanvallende middenvelder speelt. En dan denk ik eerder dat het Onana Tielemans zal zijn erbij. Het ligt eraan. Maar als je dit ziet, dan gaat hij zeker een rol van betekenis spelen op het WK. En misschien in sommige matchen wel als basisspeler. Maar ja, Van Aken, al zo dikwijls gezegd, hij doet voetbal zo makkelijk lijken. Hè. En dat is zo heerlijk aan hem. Trouwens, de Los waar ik het daar straks over had, dat ik graag naar hem kijk, is ook daarom. Hè. Met Brian Heijnen net van hetzelfde. Messi en Lamal en al die dribbles en weet ik veel, omhalen en weet ik veel wat. Nog allemaal mooi om naar te kijken, maar als voetballiefhebber vind ik het ook heel mooi om naar spelers te kijken die voetbal makkelijk doen lijken, zonder 27 overstapjes. En heeft Hans van Aken Club Brugge gisteren dan de titel geschonken? Ja, denk het wel. Ja, daar ga ik ook wel van uit. Deze middag... Niet alleen, het Solis ook wel. Ja, het Solis was ook ongelooflijk. 6 goals en 8 assists, dacht ik, in de play-offs. Ja, zegt alles. Het zegt inderdaad alles. Dus... Zullen we misschien voor de gouden schoen toch maar eens op hem stemmen? Ja. Trouwens, ik had dat wel gedaan hoor, maar ik weet niet hoeveel precies. Want het is ook altijd anders als je zo'n speler live bezig ziet. Dan had ik hem vorige week Brugge SCV live bezig gezien. Dat is echt een onwaarschijnlijk goede speler, vind ik. Solis, ja, Van Aken ook, maar dat wist wel. Maar het Solis, ja, het valt echt op dat hij er bovenuit steekt en dat hij echt die Belgische competitie gewoon ontgroeit is. Die is veel te goed voor de Jupiler Pro League. Ja. Ook vaak, als je een speler alleen op de goal ziet afgaan, met nog één tegenstander, bij het Solis kun je er bijna gif op innemen dat het goal is. Ook bij gisteren in die match, denk ik, de 5-0 of de 4-0. Je weet bij het Solis, die gaat binnenzitten. Zo'n kans laat hij nooit liggen. En was het niet eens gemakkelijk. Hij moest van ver komen. Hij heeft altijd nog veel werk, maar hij doet het dan altijd. Hij maakt het altijd af. Ja. Echt goed. Maken ze het donderdag al af? Op Mechelen? Ik ga er wel van uit, ja. Ja. Dus zij het liever thuis willen doen. Deze middag een Club Brugge supporter gezien bij de lunch en die had er geen goed oog in. Geen goed oog? Nee, omdat blijkbaar hij zegt van Club Brugge heeft zelden gewonnen op Mechelen. Ik weet het niet. Ik heb het nog niet nagekeken, nog niet de tijd gehad. En hij zei van stel dat het daar niet gebeurt en dan tegen Gent de slag om Vlaanderen. Hè. Maar ik heb hem toch gerustgesteld, want de slag om Vlaanderen, dat zal een slagje worden, denk ik, als ik Gent
de laatste maanden zie voetbal. Ja, lijkt me een van de weinige Club Brugge-fans die er geen goed oog in heeft. Nee. Toch. Thomas, wie is jouw speler van de week? Ik heb gekozen voor Rob Schoofs, die eerder deze week de bekerfinale gewonnen heeft met Union. En voor mij ook de beste man op het veld was. Want hij stond iets wat verrassend in de basis, maar hij heeft zijn basisplaats wel ruimschoots gerechtvaardigd met een geweldige wedstrijd. Ook tweede keer in zijn carrière dat hij de beker wint. KV Mechelen in 2019. Als tweede klasser toen. Als tweede klasse toen hij de dubbel won eigenlijk met KV Mechelen. Dus voor hem dan 7 jaar later om de beker nog eens te winnen en bepalend te zijn, vind ik wel heel knap. En ook de spelers die voetbal weer makkelijk doet lijken. Ook zo'n Mooie soort voetbal. speler, Ja. absoluut. Goed, dan denk ik dat we ook naar de Challenger Pro League moeten. Of is dat de Challenger Pro League eigenlijk, deze wedstrijd? Lommel-Dender? Een beetje van allebei. Hè? Beetje van allebei. Lommel-Dender was een geweldige wedstrijd. Lommel kwam 2 keer achter, maar kwam ook 2 keer terug en maakte in de laatste seconde 3-2. Hoe belangrijk is die voorsprong voor de terugwedstrijd? Mentaal zal dat heel belangrijk zijn. Hè? Zeker omdat ze nog van een late 1-2 nog een 3-2 dat ze nog op een 3-2 voorsprong komen. En ook gedeeld een tik uit aan Dender. Hè? Dat zag je heel goed aan Yannick Ferreira na de wedstrijd. Die Was heel boos. was. Ja. Was vooral boos door de arbitrage. Hij zei bij de 3-2 dat Seuntjes de doelman, het zicht van de doelman hinderde vanuit een buitenspelpositie. Ja, onze huisref Serge Gumini zei ook dat die goal had afgekeurd kunnen worden. Nu, ik vind van niet. Ja, tuurlijk had ze afgekeurd kunnen worden, maar ik vind dat het niet nodig was, omdat Seuntjes echt links stond. Ja. Dus van het schot, hij stond helemaal niet in de baan. En als hij stond in de, om het zo te zeggen, in de verste hoek. Dus als hij in de korte hoek staat, dus rechts van het schot, dan is dat anders, want nu stond dus de keeper, die zag ook de speler, wie trapte weer richting doel? Ik weet het niet meer van buiten. Maar de speler die richting doel trapte, de keeper zag die staan. Dus in het gezichtsveld van de keeper naar de speler die trapte, stond Seuntjes rechts van hem. Ja. Kan je nog volgen? Ongeveer. En de bal komt van de linkerkant. Ja. En Seuntjes staat rechts. Dus als Seuntjes aan de andere kant had gestaan, dan had Seuntjes bijvoorbeeld ook in het gezichtsveld van de keeper en de speler die trapte gestaan. Ja, maar nu stond hij eigenlijk gewoon erbuiten. Hij stond er buiten, vond ik. Ja. Dus Maar je kunt ook wel argumenteren dat hij het spel beïnvloedt in de zin van de keeper. Hij stond wel, ik denk op een meter, binnen 2 meter. Ja, 2 meter, ja. stond er dichtbij wel. Hij stond er dichtbij en hij stond duidelijk buitenspel. Dus ik snap Serge Gumeni ook wel dat... De goal had afgekeurd Ja, hij kunnen zegt worden, eigenlijk dat is waar. van de VAR had moeten zeggen tegen de scheidsrechter van ga zelf eens kijken en beslis op basis van de beelden. Ja, maar als de VAR zegt dat hij moet gaan kijken, dan zegt de VAR ga kijken, want ik vind dat de goal moet afgekeurd worden. Ja. Je ziet Seuntjes ook bij het schot al zo zijn handen in de lucht zeggen van ik doe niet mee aan het Dat spel. zegt dan wel dat hij ergens Ja. stond waar hij eigenlijk niet mocht staan. Ja, dus dat dan ook wel Ja. weer. Ja. Nu, goed, over Seuntjes gesproken. Een kameraad van mij die niet vaak naar het voetbal gaat, was dus naar Lommel-Dender gegaan en hij stuurde me na 10 minuten een sms'je met mijn eerste bevinding, de spits van Lommel is een oude grijze man die WD-40 kan gebruiken om te bewegen. Ja, die mens is serieus geschrokken toen hij dan Seuntjes 2 keer zag scoren uiteindelijk. Want misschien staan we er wel niet genoeg bij stil. Op 37-jarige leeftijd speelt Seuntjes wel een ongelooflijk seizoen. 20 goals, 10 assists. Ja. Is zo belangrijk in deze mogelijke promotie voor Lommel, toch? Het zou knap zijn als ze dat volgend jaar, als ze naar eerste gaan, als hij dat nog altijd kan doen. Hè? Want dan is goed op weg om daar een cultheld, of misschien is hij dat al, om daar echt... Ik denk als ze promoveren is hij het, toch? Ja, sowieso. Ja. En zou die dan kunnen meedraaien in eerste klasse? Ja, als basisspeler toch sowieso niet, denk ik. Nee? Nee, ik denk het niet. Het ligt er ook aan welk spel dat Lommel wil spelen, maar als je ziet, bijvoorbeeld om er maar eentje te noemen, Wouter Franke, wat Wouter Franke van een spits verlangt, Ja. ook zonder in balbezit te zijn, ja, dat kan Seuntjes niet meer opbrengen. Dat lukt gewoon niet. Maar Goed, Goed, als je er heeft 20 wel- binnenlegt, ja. Als je er, ja, als je er 20 binnenlegt in eerste klasse, dan wel. dat gaat hij ook niet Dat is doen. heel goed geredeneerd, Matthijs, inderdaad. Maar hij is van heel groot belang hè, voor Lommel. Dat, zoals je zegt, de cijfers die je aanhaalt. En gisteren ook. En ik vind niet alleen in zijn spel, hè, want hij is goed aanspeelbaar, hij scoort, hij laat de rest meevoetballen.
Maar ook gewoon door zijn aanwezigheid. Hè? Want hij was constant bezig met zijn tegenstander. Het was wat trekken, wat sleuren. Er werd aan hem getrokken en gesleurd. Op een gegeven moment zelfs hadden ze hem echt in de sandwich. Letterlijk. Dus eentje voor hem en eentje achter hem. En daar zat hij tussen geplet. En ik kreeg de overtreding mee. En ja, ze konden weer aansluiten. Dus ook op dat vlak denk ik dat hij van heel groot belang is voor Lommel dit seizoen. Absoluut, absoluut. Grappig momentje nog tijdens de wedstrijd. De Denderfans zongen City van den Aldi. Op zich grappig en niet volledig onwaar. Maar hoeveel kans geven jullie het Lommelse City van den Aldi om volgende week te promoveren in Dender? Ik denk dat we nu toch richting 60% kunnen gaan na de heenwedstrijd. Ik denk dat het vooraf een beetje 50-50 was, omdat iedereen heeft het moeilijk, denk ik, om het niveauverschil tussen eerste en tweede klasse een beetje in te schatten. Ja. Ik geef hen nu wel het voordeel van de twijfel, ja. Ja, ik vind Lommel wel favoriet, ook gezien het spel van gisteren. Ze hadden na 20 minuten 70% balbezit. Nu, ik denk ook wel dat Dender dat niet erg vond, want wat je Dender wel moet nageven, ze waren wel super efficiënt. En ja, ik weet niet of ze dat elke keer of de volgende keer opnieuw gaan kunnen doen. Dus ik vond Lommel beter gisteren dan Dender. Maar het is wel belangrijk dat je met een voorsprong naar Gints kan vertrekken. En het moet dan ook wel vertrouwen geven dat ze de vorige keer ook telkens 3 keer gescoord hebben. Nu is de voorsprong iets krapper, maar ja, ze moeten niet winnen, Gints. Dus. Nee, Schoof zei ze moeten ook niet proberen nu keihard die voorsprong te verdedigen, maar opnieuw aanvallen. Zei, we zijn niet Atletico, we krijgen goals binnen, dus we moeten aanvallen. Atletico krijgt dit seizoen ook goals binnen. Ja. Maar, het is niet letterlijk zo gezegd, vooral. Maar hij zei inderdaad, Atletico kan zo'n voorsprong verdedigen, zegt hij, en wij zijn dat niet, wij moeten aanvallen. Ja. Dat lijkt me een gezonde insteek. Hè? Ja, dat is ook zo. En ik vind het vooral ook knap hoe het leeft opnieuw. Vol huis, 6000 man. En dan heb je nu ook de 1000 tickets, die zijn al weg voor Dender. Een groot scherm op de markt in Lommel. Dus je voelt wel dat de stad opnieuw voetbal ademt. En dat is toch wel heel fijn om vast te stellen. Ik denk dat het ook een meerwaarde zou zijn voor de Jupiler Pro League Lommel in de plaats van Dender. Met alle respect voor Dender, maar ik denk niet dat die 6000 supporters gaan halen. Nee, en ik ben ook benieuwd welke rol dat de Citygroep nu gaat spelen dan. Waar stijgt Lommel nu in de hiërarchie van de Citygroep? Gaan ze betere spelers doorkrijgen uit de groep? Ik ben wel benieuwd daarnaar. Ze zullen toch wel iets betere spelers moeten. Ja, het zal nodig zijn, hè, maar ja. Wat ik wel vind, ik was me gisteren die bedenking aan het maken en uiteindelijk is het misschien, klopt de bedenking nu niet, omdat je een heel straffe match had die eindigt op 3-2 met veel goals en dan nog in de 96e minuut eentje. Maar ik maakte me toch even de bedenking of het niet leuker is om het te doen zoals in Engeland en dat je dan een finale hebt op Wembley gewoon in 1 keer. Maar dan op de Heijzel, of wil je allemaal naar Wembley? Nee, daarom, toen ik aan Wembley dacht, moest ik ook meteen denken aan de Heijzel. En dat heeft dan al ook te groot. Ja, en dat is toch anders dan Wembley. Ja. Maar gewoon dat je die match in 1 match kan beslissen. En nog eens, die ontlading die je dan hebt, die was er gisteren nu ook natuurlijk. Maar ik had gisteren een tijd het gevoel zo van, waarom moeten dat 2 matchen zijn? Ja. Inderdaad. Die eerste 10 tikkels tot niks. Uiteindelijk had ik het helemaal mis natuurlijk. Maar ik vind het knap gewoon. En je kan zeggen, in 2 matchen is het eerlijker. Want je hebt 180 minuten. Maar 90 of 180. Als je het echt eerlijk wil, dan moet je al bijna zoals in het volleybal naar een best of 5 dan gaan. Ja, hè? inderdaad. En ik vind de spanning om dan op te gaan in 1 match. Een finale die het gevoel heeft van een bekerfinale. Ik vind dat wel iets hebben. Ja, op zich het Lottopark half vullen en dan zo 1 match spelen. Want de Heijzel is misschien te groot voor tweede klassers. De Heijzel zal wat groot zijn, ja. Wagel. Kan ook, ja. Misschien om het stukje over Lommel af te ronden. Wat vinden jullie een ergere fout? Fighters met GTH of Lommel vernederd met een D? Ik heb het over de tyfo's. Doe dat maar vernederd omdat het onze taal is. Nee? Ja. Dat is toch iets erger. Fighters, dat is ook wel redelijk. Dat is allebei. Blijkbaar zijn ze de E vergeten bij Lommel. Was dat de bedoeling? Was het verleden tijd. Maar dat is... hoor ik vertellen. Dat is, maar titels in kranten zijn tegenwoordige tijd natuurlijk. Ja, dat is wel zegt de journalist in ons dan weer. Goed gevonden excuus nog achteraf, denk ik dan.
Oké. Het is ook maar wat het is, hoor. Liever een DT-fout in de tifo en 3-2 op het scorebord dan dat je je bak vol krijgt en een tifo die oké is. Absoluut. En de moeder van alle foute spandoeken is toch nog altijd jullie zijn de schaam van België. Wat dan heet La Louvière tegen... Ik weet niet tegen wie. Ik weet het ook niet meer. Wat? En Siebe is er niet. Dus. Schaam van België. Ja, Schaam van België. Ja, kijk. Fouten mogen gemaakt worden ook op tifo's. Dan de lagere reeksen nog eens. Er is niet gespeeld, maar de verkiezing van onze HBVL Provinciaal Voetballer van het Jaar steekt in een nieuw jasje. Christophe, hoe gaat het in zijn werk? Ja, we zijn te gast op Staaien volgende zondag, 24 mei. En daar gaan we voor de 24ste keer al de provinciale voetballers bekendmaken in alle reeksen. En natuurlijk de apotheose is de mannelijke en vrouwelijke winnaar in de eerste provinciale. Waarvoor we opnieuw een heel mooie prijs hebben ook. Maar ik weet eigenlijk niet zeker of ik al mag zeggen wat die is. Dus dat gaan we houden voor volgende week. Is goed. Maar deze keer op Staaien, dus voor de match tegen KV Mechelen, worden de laureaten bekendgemaakt. En dan voor de aftrap op het terrein op Staaien worden de hoofdwinnaars bekendgemaakt in eerste provinciale bij de mannen en bij de vrouwen. En daar krijgen ze dan hun prijs? Of? Ja. Oké. Dus mensen kunnen daar nog tickets, kunnen speciaal daarvoor tickets kopen? Ja, je kan tickets kopen voor een plaatsje in de hoofdtribune. Nu, de uitreiking zelf in het stadion, die is voor een aantal genodigden, een 100-tal genodigden. Maar je kan alles volgen live in de app. En je kan de winnaars ook, die worden natuurlijk ook geëerd op het veld tijdens de rust. Dus daar kan je hen ook zien. Oké, ideaal. Allen daarheen. En dan hebben we nog Limburgers in het buitenland. Maar ik zal het eerder anders zien. Limburgers in Amerika deze zomer dan. We gaan het hebben over de WK-selectie. 4 Limburgers daarin met Courtois, Penders, Van Aken en Trossard. De logische namen uit Limburg. Ik denk het wel. Hè. Van de Voort is er dan ook nog bij als reservedoelman, om het zo te zeggen. Die gaat ook nog mee als 27e speler. Die zit niet in de officiële selectie, maar wel gaat die hele toernooi mee. En mocht er iets gebeuren met de andere doelmannen, dan kan die nog altijd opgevist worden. Maar het zijn wel de logische namen, denk ik. Een selectie... Ik vind, je moet als bondscoach al heel rare, gekke... soms domme dingen doen om een selectie, om daar al fouten te maken, vind ik. Ja. Want je kan altijd discussiëren over speler X of Y, wie er dan niet bij is. Maar ik vind niet dat Garcia nu heel gekke keuzes gemaakt heeft. Enkel Mika Gods? Nee, vind ik ook niet. Ik vind zijn uitleg terecht, in die zin dat Mika Gods toch vooral op de linkerflank speelt en dat hij daar met Doku, Trossard, al 2 van de betere spelers heeft. En ik zou Gods misschien wel meegepakt hebben en een verdediger thuis gelaten. Dat wel. Ja. Dat zou ik persoonlijk gedaan hebben misschien. Maar dat bedoel ik met bepaalde keuzes maken, dat je altijd speler X kan kiezen of speler Y. Dus wat dat betreft, ja. Met Gods ook, vooral in Nederland staan ze echt wel op hun achterste poten blijkbaar. En zeggen ze van dat is hetzelfde als Lamal thuis laten bij Spanje. Ja, dat vind ik dus helemaal niet zo. Hebben ze Doku nog niet gezien in Nederland, toch? Nee. En ook, ja, Lamal, die heeft in de Champions League ook wel een en ander bewezen. Hè? Als je ziet dan Mika Gods in de Champions League, heeft hij toch ook een match of 8 gespeeld. Kunnen doen. Ja. En niet zo... niet om hem te beoordelen of veroordelen op 1 match, maar in Chicago speelde hij dan tegen Mexico en je zag toch wel dat hij echt moeite had met het viriele spel van Mexico. En dat is het verschil op een WK dikwijls. Hè. Ja. Het gaat er toch nog sneller dikwijls aan toe, nog steviger. En ja, de Eredivisie die staat niet bekend als een competitie waarin dat het moeilijk voetballen is voor aanvallers. Nee. En een ander argument dat ik gelezen zou ook zijn dat hij misschien, als hij een heel toernooi op de bank zit, iets sneller zou morren of zo. Dat werd inderdaad gezegd of geschreven, ik heb het ook gezien. Anderzijds vind ik wel dat hij heel volwassen
reageerde Ja. op zijn niet-selectie. Had hij echt niet beter op kunnen reageren. Ja. Dus op dat vlak denk ik dat hij zich daar wel een zeer waardige verliezer toont. Ja, meteen op Instagram. Hè. En nergens iets cynischer tussen Nee, wat je voilà. dan had verwacht eventueel. goed Maar- gedaan. Ja. Ja. Dat is allemaal zeer correct. ja. Zelf geschreven? Sorry? Zelf geschreven, denken jullie? Ongetwijfeld. Hè? Ongetwijfeld. Ja, oké. Nu, ik denk ook, ik weet niet of dat... Hij heeft natuurlijk zijn eigen mening en hij komt daar heel snel voor uit. Maar ik denk niet dat dat meegespeeld heeft Nee. in de niet-selectie. Ik denk dat het eerder echt is omwille van de concurrentie op die posities al die Garcia aanhaalde. Dat de reden is. Ik had persoonlijk Hugo Kuipers er wel nog graag bij gehad bij Ja. de selectie. Omdat dat een echte spits is. Ik heb hier alles gezegd. Een goalgetter zal altijd zijn goals maken. En nu je zit dan met Lukaku, waarvan we niet weten hoe fit die gaat zijn. Je zit met Fernandes Pardo, waar we mooie dingen van zien bij Lille, maar waar we toch ook nog niet heel goed van weten wat hij waard gaat zijn op dat niveau. Dat weten van Kuipers natuurlijk ook niet. Ja. Maar als Fernandes Pardo inderdaad een linkerwinger was, dan hadden we hem geen Belg... Ah ja, hij is Belg, maar dan hadden we hem niet snel Meegenomen. erbij gehaald. Hij was dat, hè? Hij is omgeschoold naar spits. Ja. Nee, maar ik bedoel, daarom ook dat Gods er niet bij is. Dat wil ik maar zeggen. Met de Hij is als spits, hebben we hem nodig. En dat is vooral de reden. En ook omdat hij goed presteert op dit moment natuurlijk. Maar als die op een positie stond waar anderen die er al bij geweest zijn sterker of even sterk zijn, ja, dan was hij niet geselecteerd geweest. Daar ben ik wel redelijk zeker van. Het is een beetje een noodoplossing, hè? Zo simpel is het. Ja, ik denk dat we in de spits meer nood hebben aan een Hugo Kuipers type als aan iemand als Charles de Ketelaar, die een beetje vis, nog vlees is. Een heel mooie voetballer, maar heb ik ook al eens hier gezegd van, ja, als je in de kwartfinale achter staat tegen, ik zeg maar iets, Frankrijk, en je brengt iemand in, dan zou ik toch liever Hugo Kuipers zien invallen als Charles de Ketelaar. Maar zou je voor Kuipers de Ketelaar of Fernandes Pardo thuis laten? Ja, de Ketelaar, het voordeel van hem is dat je hem op verschillende posities ook kan zetten. Ja, aanvallend middenveld, flank. Ja, en dat hij heel balvast is, goed in de combinatie ook. Dus dat is zijn voordeel wel. En Fernandes Pardo, ja, die heeft specifieke kwaliteiten met zijn snelheid ook. Hè. Dat is de nieuwe Openda een beetje. Ja, voilà. Dus ja, 1-op-1 vervangt hij eigenlijk zo Openda. 1-op-1 vervangt hij Openda. En ja, die heeft het een beetje aan zichzelf te wijten. Ja, als je die keuze maakt om als derde spits naar Juventus te gaan, ja, en je speelt een handvol minuten, dan moet je er ook niet van opkijken dat je niet geselecteerd wordt voor het WK. Nee, daar kijkt niemand van op, denk ik. We hebben het nog niet over hem gehad, maar misschien degene die nog het meest ontgoocheld was Mats Sels natuurlijk. Ja. En ik begrijp de keuze voor Mike Penders, want Mike Penders, Rudy Garcia nam mijn titel over van de dag voordien. Mike Penders is de toekomst van de Rode Duivels en Rudy Garcia zei dat zelf ook tijdens zijn persconferentie. Maar ik begrijp natuurlijk wel, Mats Sels, als je de kwalificatiewedstrijden er elke keer bij was, er ook 3 gespeeld hebt, als ik het goed heb, eigenlijk zelden of nooit ontgoocheld hebt in het shirt van de nationale ploeg. En dan bij Nottingham Forest toch opnieuw in de ploeg staat in de competitie. Dat je dan, als je er dan langs valt, dat heel zwaar valt. Maar ik vind de keuze voor Mike Penders ook wel terecht. Ja, het is een beetje pijnlijk voor Sels, maar het is wel een logische beslissing. Ja, vind ik wel. Ja, ga ik mee akkoord. Voilà, dan denk ik dat we rond zijn. Ik krijg er wel al sinds al zin van in het WK, als we het er zo over hebben. Alleszins. Want het grappige is altijd, iedereen, zoals het WK dichterbij komt, dan krijg je constant te horen, het leeft nog niet. Hè. Zeg Christophe, het leeft nog niet. Hè. Elke keer voor een groot toernooi krijg ik dat te horen tot het moment dat het begint en dat het vertrokken is. En dan haalt iedereen alle Rode Duivels attributen boven en zie ik vlaggen wapperen aan hagen, aan vensters en aan autospiegels. Dus Het zal wel laat leven. maar komen. Een WK in de zomer, het is ook al even geleden, hè, dus ja, het zal sowieso leven. Ja. Goed, dan zijn we rond. Dankjewel Thomas en Christophe voor jullie deskundige analyses. Dankjewel Matthijs voor de technische ondersteuning en dan tot volgende week.